kader van 80 jaar vrijheid hebben we die uitnodigen hier in de studio. Ik ga eerst nog even internet raadpleegd en googeld. En dan denk ik, goh, wat bist u veelzijdig. Ja, nee, dat klopt. Ja. Een eigen bedrijf, betalen voetbaldienen, in de politiek, historische verhalen. Ja, nou, ik ga zelf net betalen voetbal, want dat is mijn naamgenoot. In drie is een Lietje-Jouke en een Grutte-Jouke. Oké. En die Lietje-Jouke die wat beter in het voetballen dan ik. Ik was zelf ook wel een beetje in balrijtje. Maar ja, op dit stuit ben ik nog teammanager van een Eredivisie zaalvoetbal voor Fralje. Ja. Nou ja, skieten is mijn grootste hobby. Elke snee schrook een verhaaltje op een Facebook-site of Dries en Botterswoord. Ja. Ik ben bezig nu met mijn neefje een boek te schrijven over de oorlogsgeschiedenis van Dries en Botterswoord. Ja. Nou, daarna ben ik eigenlijk vanzelf parken. Dus de hele sneu een voetbalveld om in 4 parkenseasons te bewonderen. Ja, nou, straks ben ik een keertje bij. Dus een eigen bedrijf. Ik ben nou directeur van Stichting Begraafplaats Dantenbril. Heel wat oors. Dus ik hoef me net te vervelen. Nee. Eén ding miste ik. En dat is? Dat we het een keer op een kleuterskwallen zetten ha. Ja, nee, dat ik eigenlijk ook nog wel in mijn cv opnemen kent. Maar nou ja, dat kan ik altijd nog aanpassen. Ja, precies. Maar nou even een ernstig onderwerp, zeg maar. Want du was een boek schrijven over de oorlogstijd. Ja. En een van die verhalen die gaat over Louis Cohen. Een Joods jonkje. En nou, daar was toen iets te vertellen. Ja, nou, dat verhaal van Louis Cohen komt net in het boek Hoe 3 wat is woord, want dit speelde zich in Ikkerwoord al. Maar ja, hier stuit ik per tafel op. Er is op dit stuit in de zoekerij is er een tentoonstelling van Heine Koonstra. Die wie een van de 4 slachtoffers van een razzia op 18 februari 1944 in Ikkerwoord en Rinsemegeest. En toen de initiatiefnemer, Ager de Graaf en Rieptjer, die vregen me, wist ik wat met die oren al je bad is. En nou, toen stuitte ik eigenlijk op het verhaal van een 13-jarig jonkje. Die horen we eigenlijk al je jongens in de leeftijd rond 20 jaar. Die eigenlijk de arbeidseinsatz in Duitsland ontsprongen wonen. En nou ja, daardoor houden de Duitsers vanzelf razzia's in alle dorpen. Zaak in Ikkerwoord en Rinsemegeest. Alleen ja, ik denk geen 13-jarig jonkje, wat had die met de arbeidseinsatz uit te staan. Ja. Maar ja, die ziet onderzoeken bij een boer, Sieber Zielstra en Betske de Jong. Zijn vrouw onder Herenwij, nummer 34. En ja, op het stuit van die razzia, ja, hier weer een Jood jonkje zelf, in schoolmama Piet van Dijk. Maar ja, die vluchtte mij een paar oren het veld in. Naar achteren daar, hier krijgt de skip daar dingen. En dat hier zien onderdoek heet, zeg maar zeggen, dat ik zijn had een rasje binnen het veld in. En nou, daar had er letter spiet van. Zo, de Duitsers zijn ook net onnozel. En er was vaker een rasje geweest. Dat ze net zo vol beat heen, zeg maar zeggen. En maar ja, nou een van de Duitsers die in Ikkerwoord in de Tjerke Tour. Dus weer winter, zit geen blad onder bij hem. Die bespieden de hele omjouwing. En ze zeggen dat 13-jarige Joodse jonkje naar een windmotor, zo'n Amerikaanse windmotor ging. En daar wie een soort behuizing onder. En daar houdt hem de school. Maar ja, zeggen overal zeggen ze eigenlijk van de Tour waar ze zitten. Er zijn een hele soort Ikkerwoorders en ik uit Rinsemegeest oppakt. Dit jonkje is eerst naar de squale gegaan. Even bij de squale bij van meester Klok. En daar waar je eraf voert naar de gevangenis. En nou, hier is daar heel bot ondervregen. Want ze wonen weten wat zijn onderdoekadres wie. Nou, hier is martelen. Ja. Ik ga mij laatst mee in praat. Die zei, die zit naast hem in de gevangenis in Oorcel. Nou, je zei dat was verteld. Zei deze man van... nou, hoe het er dan goelde en hoe het ze hem nice zeggen. Maar dan was hij een 13-jarige jonkje en je had geen naam neemt, hè? Ja. Je had helemaal geen naam neemt. En die had toen al zijn, tenminste, dat had ik dan een oorlevering van, nou, hij had toch in de gaten dat hij het toch net oorleven zo'n, en als er wel of net een naam nemen zo'n, voor hem wie het Nederland al bepaalt. Daar kreeg je een piekenvel van. Ja, en nou, ik wie triggerde het door verhaal. Yes, geen foto en niks. Hij wordt neemt in dat Joodse monument in Amsterdam, maar echt geen foto. Ik dacht, nou ja, dan, ik ben echt een sneuper. Ik dacht, ik wil een foto voor die jongen. Ik wil meer van weten.
Want hij is eindelijk via Westerbork is er in Patrijn zet mij nog 22 ben. En ik volwassenen, ik zien tante, wat er waarschijnlijk iets wist. Afvoer naar Auschwitz en de beste dag is er daar vergast. Ja. Want Ben, de hinder doet ze niks aan, die kon net werken. Dus Ben, die vindt al dadelijk al gedoemd om de eerste beste dag al in de gaskamers te komen. Vandaar, want ik voel het als een apart. Ik denk het 13-jarig jonkje van Martino van dacht ik eigenlijk, ja. Maar dat is dus de reden, ze kon er niks mee. Nee. Toen ben ik mijn muziektocht begonnen. En eerst via internet afstruinen ben de familie eerder. Van de Cohenenkant weer een omke en een tante. Omke is ook in Auschwitz omgekomen. En een tante die is getrouwd met een Joodse man uit Amsterdam. Maar die tante die had in 1962 haarzelf van het leven beroofd. Dus daar kon ik al helemaal geen spoor vinden. Alleen uiteindelijk via de Memmerskant. Dat wie een Bialystok, dat wie een Poolse Joodse familie. En daar ben ik een hele soort in Auschwitz omkwam. Onder andere de jongetjes in Parkhek en tantes. Maar daar heb ik het overleefd. Toen had ik dat idee van die Stolpersteinen ik eigenlijk altijd. En ik denk... Je Stolpersteinen, dat is Strokkelsteinen in het Fries. Ja. En in Tantebril is nog geen hier. Dus ik ga contact op. Ik ga een hele prutte organisatie ondersteunen. Ik ga een oproep dienen in een Israëlitische weekblad. Ik ga Stichting Stolperstein in Amsterdam ondersteunen. En daar weer een Aan Huitzing. En die had me goed geholpen. En die is eigenlijk heel betoefd in het ziekenhuis naar nabestaan van de Joodse slachtoffers. En die bracht me in contact met een Sydney Bialystok. Voorzitter van een Joodse gemeenschap in Amsterdam. En die kon me ook weer verder helpen. Maar hij zei eigenlijk ben al mijn neven en nichten en zo, die familie is naar Israël gingen na de oorlog. Ja, hij zei in Den Haag maakt nog een ex-familie wijze, zei er. En die had ook eens een documentaire maken. Ik zie het je vanzelf op internet. Vond ik die documentaire. Elie Schaap, dat wie de man die zijn heid, die hier in Den Haag al die theaters en bioscopen, jaren in verzameld, er werkt een rieke familie die Bialystok. En toen had ik die Elie Schaap, die woonde in New York. Toen had ik jongen werd werkte, daar had ik een mail in gestuurd. Ik ga naar Omroep West. Want die had die documentaire hoe zijn heid en hoe die jaren van na de oorlog. Had ik vregen, hij me adresgegevens, kreeg een e-mail. Die reageerde vlot. En daar, en die stuurde me een foto. Werd dat jonkje opsteerd. Wat prachtig. Dus die foto had ik nou. Ja. Dus die ook aan daar naar Amsterdam sturen, dat er op die website komt. En die had het familieverhaal van die. En dat bleek dat zien met hem. Die had er verzwaren dat het jonkje hier in Friesland onderdak kreeg. En die had een hele prutte familieleden jaren onderdak verleend. En hij is bezig met een boek te schrijven met hem. Dat leidt al bij de drukker. Hij had de drukker in Amsterdam bellen van stop de persen. Want er komt misschien aan vervolgen. Want die wist namelijk ook niet vol hoe die Louis Cohen en wat er met hem gebeurd is. Nee. Het eerste nadeel is, hij mij de brieven nog net eigenlijk om mee aan. Omdat dat in afspraak met de drukkerij. Ja. Maar, en weer er nog een contactpersoon, dat wie een Elke Bersma, dat wie een Rintje Megeers, dat die Swallemaster wie in Rotterdam. Ja. En die namen we het ook neemt. En zo gaat vroeger, toen het nog net georganiseerd werd, wie het gewoon via familiecontacten, dat die jaren weer onder dak kwamen, of kregen in Friesland. Ja. Dus daar had ik mij een Parkersezer contact. Dus die is heel enthousiast en zo begint het, alle puzzelstukjes wat in de kwamen te vallen. Oh, wat een fantastisch verhaal, ja. Ook heel interessant. Ja. Ik zonder nog wel een heel skof te praten kunnen, maar helaas hebben we daar het in. Nee, dat snap ik. Maar tegen dank dat je hier komen worden in de studio om daarover te praten. Heel veel succes eigenlijk. Ja. Bij West met Douanebisten en een noffelijk weekend nog. Prima, je merkt.